Dan kwam ik bij nummer 56. Die bleef eerst een beetje bij zijn moeder hangen. Gelukkig ging hij erbij weg. Een mooi gelijnd veulen. Mooie lange hals erop. Goede bovenlijn. En goed stappend. En hij liet een sublieme draf zien. Dus wij vonden eigenlijk dat nummer 56 het beste hengstveulen is. En nummer 17, nummer 2. Nummer 38, een heel luxe veulentje met een prachtig mooi hoofdje, goede hals, goed kunnen stappen en ook heel goed kunnen draven. We hebben gekozen voor het meest luxe veulen, nummer 38 en nummer 24 reserve. Gefeliciteerd! Twee hele mooie enters, die ook heel goed in het type stonden, heel veel jeugd vertoonden. En de twinters, één was wat rijper en de andere die zou iets correcter kunnen stappen. Twee ook hele mooie twinters, maar wij hebben toch gekozen voor deze twee veulens. En daarvoor is nummer 38 voor ons de kampioen en nummer 24 de reservekampioen. Gefeliciteerd! Kampioen wordt bij ons nummer 122, paard met een heel mooi model. Misschien in de loop dat je net laatste luxe wat ontbreekt, maar wel heel correct, goed stappend en met name in het draf overtuigend. En die overtuigende draf, dat heeft ook de doorslag gegeven ten opzichte van de andere twee. Kom bij 153, een paard die heel mooi in het model staat. Goed stappen, zou erbij misschien iets meer schoudervrijheid kunnen laten zien. Maar dit is zich enorm opwaardeerd in zijn manier van beweging met heel veel houding en ook een goed achterbeen gebruik met veel buiging in de spronggewricht. Voor ons is de kampioen nummer 153. En de reservekampioen is nummer 122. We staan hier voor op het eind van de dag, die net is afgelopen met een schitterende kampioenskeuring. Het was een lange dag, want de weersomstandigheden waren schitterend. We zijn hier vanmorgen begonnen met een groep driejarigen.
waar toch 10 stermerries uit te halen waren, die in doorsnee goed in het model stonden, maar beweging soms iets te wensen overliet. Dat ook wel bleek, want uit die groep van die 4 tot met 6-jarige stermerries, daar kwam de kampioen nummer 153, die uitmuntte in model en een schitterende beweging waarbij misschien het achterbeen ietsje sneller kon aantreden. Een zeer geslaagde dag met goede kampioenen en ook een zeer sfeervolle dag. Daarop kan de Fokvereniging Zuid-Nederland terugkijken.